Waar was het wij? Maar net kwijt, waar is het wij? Lees maar even waarom, hé. Als ben je wat aan kwijt. Maar zo even zien wat mijn voet had, hé. Dit is een salamander. Nee, het is net een kikker, het is een salamander. Ja, dat niet zeggen. Dat niks, chef, dat niks. Goeiemorgen. En na je dag een nieuwe vlog. Nou, het zit zo. Juster Jodde zou ik Ildo op bedje brengen. En die kwam me alles eronder. Dus ik dacht, oh nee, dit wordt me toch een nacht. Maar Ildo had de hele nacht verder vol troslipt. Maar uw oren liet ze muppet. Zaken, die had dus de hele nacht wekker houden. Wie de hele nacht warmer. En net fit en het lekker. En nou ja, en neefjes. Dus alles bij elkaar. En ook van de morgen zei hij, ik had toch heel goed pijn naar buik en pijn naar hol. En hij viel dat heel kort gewoon. Dus ik hier de schooltas al klaar. Maar hier is toch thuis blijven. Dus die lijkt nog lekker even op de bank. In de chill. Van de chitslag welke in het zaken? Oh, ben we bij de Bennenboerderij in Drachten. Wat is dat? Mammy, ja. Dus die zit even van de vlag, zijn we waarom te zien. Ildo liep het wel weer heel fit. Nou ja, zaken dat is mooi, weer rustig gewoon. En ik maak er even een thuisdijken van. Ik ga nog een bulten met wasbak opvouwen, maar, dus dat komt mooi uit. En voor de rest, je wat ompielen. Oh, ik laat je nog even wat zien. Want juster ga ik together met Ilse een meubel van in de badkamer in elkaar zetten. En Jelke en Tjibbe ben dwaande west met de cv er al en ruimte te maken voor de waterpomp ding. Ik weet niet precies hoe het al heet, maar we hier een nieuwe cv gekocht. Maar Jelke zei, nee, dat is toch niet meer rendabel. Dus die gaat er wel zitten, maar had nooit onwest. Dus die is nog splinternieuw, maar die er weer aan. Dus dan krijg je wat nice. Maar Ilse en ik gaan dus druk ontklussen, was juster. Dit wordt dus badkamermeubel. Nou ja, dat is wel mooi prettig ruimte. En die komt dan natuurlijk in deze wand aan. 2 wasbakjes komen erop en 2 spiegels met licht en verwarming. Dus dat is wel heel handig. En ik heb hier nog een lamp gekocht. Die wil ik eigenlijk hier in de hoeken hebben. Maar we krijgen direct een televisie. Dus ik zit nog een beetje in dubio, want dit ben de lange. En ik ben bang dat die dan van de televisie komen te hingen. Nou, dat is natuurlijk net praktisch. Maar ik ga hier in de wc had ik kwatteren. Laat ik even zien. Ben wat dikker, maar wel wat kwatter. Nou, die kan natuurlijk nog wat omheen brengen. Dus ik denk dat ik nog een sunsetje heb voor in de badkamer. Want er zit al wel stroom en dat soort dingen. En ik vind het wel heel mooi. Waar is het wij? Maar net kwijt, waar is het wij? Lees maar weer waarom, hé. Als ben je wat aan kwijt? Ja, ben je wat aan kwijt. Maar we net. Ja, dank u wel, schat. Zo, kan hij die weer broeken? Laat ik maar lezen, schat. Maar hij al hier nog broeken heeft voor de badkamer. Vind je wel warm, hè? Ja. Ja. Maar gauw wat voor de ritme. Ja, laat ik maar lezen, jong. He? Zo. Kom, we gaan naar zaken. Zaken een beetje ziek, hè? Ja. Een beetje schande, toch? Ja, heel snel. Fiets mij? Ja, neem maar mij naar huis, schat. Maar wel. Dus, mag ik helpen? Tja, kun je er wel op zitten, toch? Of maak hem heel met de hinder rijden? Oh, ja, maar... Ja. Zit er mij niet meer? Ja, ja. U roept, wij draaien. Komt-ie. Die is cool. Ja, dit fietsje hebben we weer vol. Die had zaken. Ik broek toen de Saudi heel dan ongeveer. En in één keer zeggen we heen. En ik zei, ach, nou, dan had je ook de traditionele weer onzet. Maar dan kun je met twaartje. Maar nou ja, dat is voor haar nog wat te moeilijk. Dus Jelke had traditionele weer onzet en weer opblaast. En nou, ik heb met kwart wel eens een keer boeten even een race met Ildo. Ik neem je mute bij mij. Via het net te abonneren en te liken. Nou, en we gaan nog heel wat leuks. Wat hier weer? Wat is dit? Boek. Fotoboek van een vakantie, hè? Zullen we die zien letten? Ja. Waar zit je al hierop? Waar ben dit alweer? Bij zaken. Ja, met mijn zaken. En waar ben dit dan? Hartjes. En? Mami. Waar dit dan? Dat famke je voor. Waar dat? Waar dit? Hallo. Ja, zullen we eens zien wat er hier is zit? Je zit weer in een auto. Weet je dat je te kussen? Je te kussen. Zaken. Toen kom heeg. Wat hebben we hier? Oh, wauw. Wat zie je? Ziet toch lekker op een stroomstoel, hé? Boekje lezen. En zaken op de krokodil.
Zakado. Ja. En hier bent toen maar heid in het water. En hier zitten we met ons al op de stroomstoel. Hier bent toen maar zaken ontbadje in het zon. Zaken met de doekbril. Ja. Ja. Tje, hier is die grote snoepwinkel. Alle machters volle snoep. IJsje. De ijsje. Een lolly hier toen daar. Lolly. Ja. En wat wie dit? Wist dat nog? Ja. Tante mij een heel mooi leef hondje, hè? Ja. Zo schattig. En foto's. Ja. De foto's. Met mijn zaken we even naar het wettersje. Oeh, dat is wel een beetje tjusten. Maar hier winnen we met de hele ploeg. Met Herman en Dirkje en oma Jelmer en tante Fina en alle ben. Je ziet toen mijn zaken te chillen in die bedje. Zakkenmeisje. Zaken op een step. Zakkensap. En die, wat is dit? Hij is de hand op. Wat zit eronder? Oh, zaken en Wietse Hetman aan het voetballen. Wat hebben we hier? Mem en tante Afina. Lekker zwemmen. En natuurlijk ijskoe eten. Heerlijk. Zie, dit is een stiek voor op het doekje, hè? Maar is al. En hier de Jesse en zaken. Ilda en Doosje. Nu weer muziek. Zie, hier in de man een toernooi, hè? Dan wie ze treden worden. Samen. Even met Jelke even zien wat er al te dwan is op het paard. Samen. Ze. Oh, in het zwembad met bekertjes. En mijn waar is je? Jaren en Nienke. En wat doet zaken hier? Zakkenpoesje. Ja, tusjes poetsen, goed skin. Hier maken ze slime. Ilda moet chill. Zaken met petje achterstevoren. Coole boy. Zie hier, wat hebben we hier? In een auto. Oh, Het is zwemmen. hij hebben we zwemmen. Met mijn zaken mooi naar de zonsondergang zien. En hier gaan we leuk te varen. Nou, je hebt wel hoe leuk het weer dat al je vonden. Ilde ziek, zaken ziek, men misselijk. Hij net hè, hij vond het wel leuk. Je leidt je me nog. Nou ja, dolfijnen spotten, hè? Leuk. Het is Maar Jesse, Ilda, voor uw stand. Dit weer uw stand, wist dat nog wel? Ja. Wie is hoeske, hè? Ja. Ja. En we drinken met zaken. En hier weer een zaken, Jara en Jelke aan het wetterscooterje. Maar het zegt net zo goed, heel veel voet, hè? Ja. Ja. Je krijgt Ilda wat drinken. Je weer in de ben even aan het chillen bij uw stand. Dit. Wat hebben we hier? Ilda in de tent. Ze. Loop. Oh, lijst bovenop Jesse. Ja. Ilda! Bovenop Jesse. En wat hast u hier aan? Dit. Tiet. BH heet dat. Is met mijn BH om die in? Ja. Wauw. Mooi, hè? Ja. Dit. Ja. Dit. Ja, dat klopt. Dit. Deze. Dit. Ildo Hiderk even deze tiet. Ja. En dit. Dit. Ja, daar had men het tiet. Ja, klopt. Dit. Ildo had daar tiet. Ja, klopt. Hij is met mijn BH'tje even aan, hè? Ja. Ja, nou, dat mogen we, hè? En hier zitten ze even te gluren naar de buren, even kletsen. Even op een stoel. Ildo zit er bovenop. Hier hebben we met de hele ploeg. Zaken, Jara, Herman, Jelke, oma Jelmer, Wietse Hetman, Lois, Afina, Jessa, Ilda, Dirkje en Nienke. Nika. En toch met mijn zaak hier een gekke bekken. Hoe doen we dat? Wat voor holtjes doen we daar? Zo. Hoe doen we? Is dat het? Zo. Denk je dat? Ja, shit, doe ik high-tech nog een gekke bekkies. Tom uit te mollen. Oh shit. Wat hebben we hier nog verder? Oh ja, dit weer bij de groenteboer, hé. Weet je, bij de perzikjes en de appels en de paprika's en de piepers. Nee. Ja, wel lekker eten. Nee. Is dat nog? Zo. Dus. Zo. Die was het even zien. Weer met de orenkant op schat, anders dan gaan we het vaak hetzelfde. Nee, op. Oh, zo. Oh, stop. Oké, ik stop. Zo. Zo. Ik stop even. Oh, stop, zei ze.
Maar men wil de andere foto's nog even zien letten? Nee, zie. Nee? Zie. Ja, die is echt mooi. Men wil even verder zien. Wat hebben we nog meer? Welke hebben we nog net zien? Maar even zie je waar we weer, hè? Nee, kabbels. Deze hebben we gewoon, ja. Even zien hier. Hier winnen we lekker het eten. Je zit eerder op een stoeltje. Ja. Hier ben we lekker aan het chillen bij het zwembad. En piepen. Oeh, dat is leuk. Wat zijn de pieper? Hier is pieper. Zie, hier. Je had zaken piepertjes. Zie, hier. Zie, hier ben we in Oostenrijk, hé. Dit weer op een bromreis. Gaan we een tussenstap die in Oostenrijk. Tut. Dicht. Tut. Dicht die door? Tut. Nou, ik let hem je op cijfer verder zien, jongens, hè. Tut. Bist het klaar? Nou, ik kom er zo weer op. Hoe is het bij je bijkers? Ja. Ja, zullen we nu even die kleermaatje? Ja. Ja? Ik zet het e-bikes kleermaatje en dan let ik hem aan de rest van het boekje even zien. Net vallen, want dus zit op mijn grote stoel. Ik moet iedereen een beetje bij. Zo. Mag ik even dit bijkes? Ja, best. Even zien. Hij ja, ze. Zaken. Hallo, Hallo. heb je hier koffie of? Ja, ze hebben door te warm. Ik kom er al. Met daarom weer voor je. Ja. Zo. Nou, we hebben in de blur, nou, jongens. Eerder had het boekje wel weer mooi tegen, hè, maar... Even zien. Ja, Oostenrijk. Hallo. Nou ja, dit weer in Oostenrijk. Dit was de eerste dag. De bandje komt een mooi bordje. Zaak op het bed. Dat bed lijkt wel lekker zaak in Oostenrijk, hè? Ja. Ja. En die Dit weer de andere dijs. mooi. En toen gingen we nog een keer in die grote skilift. Ja. Ja, toen gingen we in de skilift naar boven. En dan hadden we een heel mooi bord bij het heksenwasser hier tot. Nou, een heel soort waterparkje, watersparkje voor de berg. Hier ben we op de Heuje Salve, dat is het hoogste punt daar. Nou, mooi uitzicht, hier heel mooi in buidels is maar. En dit weer op een rondreis naar huis. Ja. We hebben een hoes te rijden en hadden mensen heerlijk slip, dus dit weer is een vakantieboekje. Oeh. Dat hebben we hier. Ga je met zo'n koffie er aan? Is die wel best, denk ik? Oh, lekker die thee. Nou, ik zal de beestjes nog even aan. Maar ik wil nog even wat chillen. Want je zit wat op het hiem allermachtigst. Check dit. Takom weekend is er dwarsfeest in Damwat, het dorpje Nijst. En een groep jeugd die gaat met deze wijn. Dat was een proberen, althans. Want hij is best wel heel lang en heel heeg en heel grut. Dus ik ben heel benieuwd dat tussen de nauwe stritjes in Damwat past. Maar een van zijn werknemers die werken, die zit dus ook op deze wijn. Dus ja, ik ben heel nieuwsgierig wat dat al je slag in gaat en hoe het eruit ziet. Ik vind de wijn er echt prachtig uitzien. Ja, ik ben wel van doel om even langs de versierde wijn te gaan. Dus dan neem ik hem natuurlijk van het weekend wel even mee als de opdracht gaat. Maar ja, dat is dus de Peaky Blinders wijn. En ik geloof dat ze van de Jon al de muziek erop zetten zo en dan zijn we nu testen. En ja, zoals ik zei, ik ben heel benieuwd dat het al je past. Want dan wordt het hele nauwe stritjes. Maar ja, we zullen het zien. Ik zal de beestjes even dwalen en dan ga ik aan gauw weer naar zaken en Ildam. Maar deze lietse Piet wil graag mij naar de geitjes, hè? Maar toen even zien wat mijn voen had, hè? Een liet salamander. Nee, het is net een kikker, het is een salamander. Nee. Hoe vies die? Oh, je blauwe. Hallo, Bolla. Oh, wat best. Een bed. Ik heb ook. Oh, naar vallen. Kijk, zo goed. Kijk. Nee, salamander. Zet maar op die handje hier. Zet me maar op. Salamander. Vind je het een beetje spannend? Nee, kom maar. Die is mooi. Hoi. Het is een mini, hé. Oh, zullen we hem gewurrel letten? Zeg maar, doe je salamander. Kijk er maar eens aan. Zo.
Mana. Ja, mana. Salamander. Ze mooi in gaslit, dan kunnen we boatje. Ja. Ja? Ze is lekker boatje. Lekker boatje. Nou ja, Hilda wordt dus mij, die ziet er raar als ik wil mij naar de geitjes. Nee, maar het mooi boatje, jong. Ons met de goelen, met de verdrietig. Maar ze is lekker boatje, salamander. Ah, goeie. Hintjes. Hey. En Jelke en Zaken hadden aaien voor me, die winnen we kwijt. Ai, hey. Die lijn boppen op. Maar er zit dus één heen op de bridge, dus nou, we zullen wel zien dat er wat uitkomt of net. Goeie. Ik zie het zal het niet is, maar nou, ik zal even de beestjes wat eten aan en dan aanstaan we gauw op naar Zaken. Hey. Zie je wat, jongen? Zie je wat? Is het wel lekker heel lang? Ja. Ja, waar is het wel? Oh. Hallo. Je schrok van mem, hé. Moest ik helpen met het liedje? Pietjes dan niks. Tja, maak je ook nog even wat in. Nou, Pietje, moet een liedje wakker aan het gaan. Tja, en lekker eten. Tja, lekker eten. Dan krijg je nog wat heen. Een beetje achter je jongens. Ja, nog een beetje hier. Dat niks, chef, dat niks. Schrokst een beetje met de flair. Snap me wel, ik is wel een beetje verschrikt. Tja. Dat zijn nog knietjes. Een beetje? Ja, het takken. Tak. Opa. Eigenlijk Pietjes zoek je een heerskoop. Pietjes maar in je heer. Dat is voor de knietjes. Zo, deksel erop. Met nog een veegje. Doet niks van, sure, doet niks. Doet niks van. Maar dan veeg en ik even bij de zaak, oké? Auwie. Til, nou, maar ik ga net tillen. Ah. Mary. Mary. Maar ze zijn veeg en ik over de zaak, oké? Nou, we zijn thuis. De zaak is nog lang met vet. Die wil graag even in de douche. Dus die stiet er lekker onder de warme douche. Nee, dat hoeft niet in de douche. Hilde had zaak zijn badslippers aan. Kun je er wel op rennen? Ja. Ja? Beetje grut, hè? Ja? Nou, let me zien. Oh ja, prachtig. En ik zal even een slachterhoes, even een stafzooi, even een doekje oerlo en dan de was opvouwen. Dus even huishoudelijke taken. Let's go! Is er altijd stafzorg, hè? Aapie. Zie je? Ja, ik zal zaken doen. Een handdoek. Het scheelt me bij een handdoek opvouwen. Zaak is weer uit de douche. Die leidt even op bed. Die is toch echt net fit. Dus, nou ja, het hier al zei ik wil op bed. Dan is er echt net fit. Dus, die houdt hem even deel. Ik zal even een stafje. Hobby. Zie ik alle bloemen nog even die wetterig.
Nou, klaar. Mag ik nog de waskop vouwen? Maar ik zal eerst een boekje lezen met Ildo. Even het voor Indy. Tonke, kom eens op zitten. Kom. Klimmen. Klimmen. Sa? Sa, ik heb het aan het lezen. Dus ben je mee op schutten? Ja. Shit. Huisdier. Janne, Joe en Tonke zullen op de hamster van Tibbe passen. Tibbe is de grote boerjongen uit Harenstritten. Tibbe brengt de kooi met de hamster. En leidt het uit wat ze dwaan hadden. Sjoch, zei Tibbe. Daar moet het voer in en daar het wetter. Tonke en Janne Joe knikken. Waarom stenen al die dingen in de kooi? Vreeg Tonke. Om ter keusjes kan, zei Tibbe. Sjoch maar. Hij tilt hamster Henk op en zet hem op een lietse wip. Henk rent oer de wip. Dan springt er terug een hoepel. Wauw, roept Tonke. Wat knap, roept Janne Joe. Tibbe hiet naar huis. Tonke en Janne Joe zitten bij de kooi. Ik wil ek een hamster, zegt Janne Joe. Een bal? Ik, zei Tonke. Dan leer ik hem ek keusjes. Cornelia en Ronke komen de kamer in. Cornelia, mag ik een hamster? Vreeg Tonke. Ja, ik een aasje. Zullen we met eerst eens wat gebeurt er met de hamster? Je hast al een huisdier? Nee. Ja, één huisdier is genoeg. Maar een hamster kan over een wip rennen en door een hoepel springen, zei Tonke. Ja. Cornelia schudde te hollen. Dat was Ronke al, zei ze. Beteuteren die Tonke naar boeten. Hij wil zo graag een huisdier hebben. En die keusjes kan. Janne Joe komt naast hem zitten. Dan jaren ze geblaf. Daar is Ronke. Hij draaft door de wip. Hij springt door het stek. Wauw, roept Janne Joe. Wat knap, roept Tonke. Maar ik die huisdier blauw, vreeg Ronke. Ja, vanzelf, zei Tonke. Dat is het beste huisdier dat er is. Tja, Ronke springt door de hekken. Zie je dat? Knap, hè? Hier, kijk. We hebben zo die zaken zien. Hoe het gaat. Ja? Hey. Nou jongens, zaken is toch echt net fit. Dus ik zal even een paracetamoltje binnenbrengen. Je had echt koorts. Dus van jou zit de vlog erop. Je hebt schenken dat zaken ziek is. Net een squalle gaan is. We hadden beestjes even zien. Ik ga het huis hemelen. Maar Ildo even lezen. Ach ja, en de andere keer weer een orenvlog. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de chill te downloaden voor op je tablet of telefoon. En een night vlog.